Goeiedag. Nou, goeiedag. Hoi, wij zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Ja, En de vraag is, Joert, wat hing het er bij jou op de bank? wat hing het er op de bank? Ja, De plafond. het plafond. Ja, want de bank die staat midden in de kamer. Mogen we dat misschien even zien? Ja, natuurlijk. Kom maar in. Niet verder. Is die de bank? Ja, dus daar heb je niks boven hangen. Dus dat hebben we aan de andere kant onder morgen hangen. Ja. Want er hing het wel wat blomkes en zo. Wat je Ja, dat is wat bij broeblommen, hè. Ja. Ik heb mijn vrouw de Delhong, die had het zelf even in waar knutselen. Dus Ik ben wel van het creatieve of het kunstige. ja, dus maar in de vensterbank. Het is spekstien. Spekstien is een stiensoort die hem relatief makkelijk bewerken laat. Oké. En dat vind ik heel erg leuk om te doen. Ja. Ja. Hoe kom je ook zo bij de spekstien hobby? Ja, daar ben ik ooit eens mee in aanraking gekomen. Bij een creatief iets en de koekier is ook maar klaai of maar stien. Maar klaai kijk ik helemaal niks. Nee. Dat is voor mij hier farmelen als een bende en dat bloot het ik. En stien, daar kan ik wat uithalen. Vaak heb ik al een stien shirt, denk ik van, oh, dat zou ik eruit halen kunnen. Okay. En dan ging ik daarmee aan de slag. En al die stenen dan ook nog een bepaalde betekenis? Of zit er nog een verhaal achter? Ja, er zit wel een verhaal achter. Ja, Oké. ja. Wil je dat maar eens dealen? Nou, dat vind ik heel lastig. Oké. Ja, dat is wel heel persoonlijk. Je hebt dus nog meer spekstenen. Ja, mijn vrouw zou ik misschien kinderen eens wat bewaaien, maar ja. Het laat je nog mooi, het laat je goed. Je kent hier nou je ouskiet van nimmer? Voor sommige dingen wel. En andere dingen, ja, daar heb ik wel een binding bij. Ja, ja. Waar zit dat dan in? Dat je maar bepaalde stenen krijgt wat meer binding Dat is de vorm en dat is de schiernis achter het proces, zeg maar. Dat, wat ik zei van nou, dat ga ik nou even bij mezelf. Ja. Wat is nou maar al deze stenen het pronkstikje, zeg maar? Waar hecht je de meeste wereld om? Nou, dat is zoals wel dit oneindige lus. Dat is het laatste object wat ik die hamer, dat liet ze mandje erbij. Dat ben wel de dingen, dat ben wel mijn topstikken, vind ik. Ja. Nou, mooi. Daar heb ik de meeste binding bij. Ja.